De plant van de maand november is de Imperator Red Baron, ook bekend als Japans bloedgras. Het is een vaste plant, een siergras, die oorspronkelijk, de naam zegt het al, uit Japan komt. Het is een hele decoratieve grassoort, een echte blikvanger in je tuin. Want de plant begint in het voorjaar als normaal groen siergras, maar naarmate de zomer vordert, verkleuren de bladeren naar beneden toe steeds meer naar rood. Tot je in de herfst een vuurrood bosje grasbladeren overhoudt. Prachtig. De plant is dan eigenlijk op zijn hoogtepunt en circa 40 tot 50 centimeter hoog geworden. In de winter sterft de plant bovengronds af, maar het is een vaste plant, dus in het voorjaar begint het feest weer opnieuw. De Red Baron heeft wel wat expansiedrift, daarom is het handig om de planten te combineren met wat stevige en hogere planten. Denk bijvoorbeeld aan asters of helenium of kattenstaart. Het is ook heel fraai om een veldje van Japans bloedgras in een perk te zetten met planten met groot blad. Denk bijvoorbeeld aan de Rotgersia voor een plek in de halfschaduw of de Rudbeckia maxima voor een plek in de zon. Want dat combineert erg fraai het grijsgroene blad van die Rudbeckia maxima met de prachtige rode bladeren van die Red Baron. Als de plant in de zon staat, zorg ervoor dat de grond dan niet uitdroogt, want dan krijg je heel snel verdrogende bladpunten en verdrogende randen. Normale tot vochtige tuingrond met voldoende voeding is ideaal. Als je op zandgrond tuineert, dan moet je flink wat zwarte tuinaarde of potgrond door het plantvak mengen om te zorgen dat het vochtigheidsspel goed blijft.